Hi, ik ben Boyke en vandaag gaan wij op zoek naar een chulha. En ik doe dat niet alleen, ik ga samen met mijn tante op zoek naar een chulha. Ik neem mijn tante mee omdat zij dus heel veel ervaring heeft met koken op chulha. En ja, en ze weet waar je dus eigenlijk op moet gaan letten als je een chulha gaat kopen. En kijk, het is mijn tante. Hi tante. Hi Baya, hoe gaat het? Goed hoor, Ja, met waar u? gaan we dan? Wij gaan heel ver rijden. Rijden? En dan gaan we op zoek naar een chulha. En dan wat gaat u vertellen waar we eigenlijk op moeten letten op de chulha? Ja toch? Goed chulha kopen. Ja, we gaan een chulha kopen, ja toch? Oké. Ja. En dan gaan we vanavond koken. Ik weet niet, dat hangt van u af. En dan moeten dingen doekzakken kopen worden. Ja. We gaan kijken wat we gaan doen. Dus we hebben een hele dag de tijd. Heel goed. Ja? Hele dag. De tijd. Ja. Ik geef je de dag vandaag. Oké, is goed. Oké dan mensen, dan gaan we dan. Oké dan. Oké, lieve mensen, we zijn er bijna nog 7 kilometer en dan zijn we er. En tante, houdt u nog een beetje vol? Volgens mij is tante in slaap gevallen. Tante zegt niks. Tante is stil. Hi mooi. Een zigzag van wegen. Hier moet het zijn. Kijk hier. Kijk hier dan. Hier staan ze dan. Oké, hier staan ze dan. Ik ben benieuwd. Halskop erin. En dan een wok erop. En het feest kan beginnen. Dus van al het shoppen krijg je heel veel dorst en honger. En dan zitten we dan hier, hè tante. Ja, ik heb dorst, ik heb honger. Ja. Maar ik wil thuis komen snel en dan pas ga ik koken, dan pas ga ik eten. Oké, nou je hoort het. Ze wil thuis. Oké. Opening van de chulha.